Nou is er nog geen zweetdruppel te bekennen, maar snij met de Sterteelse vijverrun in kortse tillen zal dat wel oorwijzen. Bij het plak van de start en de finish van een run wie al 12 vrouwen die de hindernissen nu bezochten. Jort ben ik even bij meer al hier aan het trainen. Zullen we zelf even de hindernissen een muziekje te doen. Omdat die snij zelf bij de club zitten, ben we zelf vrijwilliger en zitten we bij de hindernissen om te zien wat mensen kunnen doen. Dus nou, dan kunnen we net erin. Dus dan wil Jort van jezelf even een rondje. Hoe gaat het? Goed, best genoeg. Is het een moeilijke oefening? Als de beenklem goed kerst, dan lukt het wel. Succes. Dank u wel. We hebben mooi weer, dus dat is gewoon al heel fijn. Maar met heel veel verschillende, ik ben het woord kwijt, hindernissen. Met heel veel verschillende hindernissen. Je hebt apenhangs, je hebt swingovers, je moet een netje over, een netje onderdoor. Eventueel door het water. Er zijn heel veel verschillende hindernissen. Dat is het leuke van deze run. Satteschennis is voor Olaf van der Meer geen enkele hindernis onmogelijk. Ik kom uit Franeker en ik ben met een collega hier even wat hindernissen aan het bekijken. Ik doe dit wel al vaker, ja, een jaar of 6 inmiddels. Ik ben wel ver gevorderd, ja. Ik loop ook mee in de competitie en het gaat heel goed. Deze week hebben we super mooi waar, dus ik kan lekker in het zonnetje zitten aankomende snij. En ja, oren hier is het wel heel koud west, maar gelukkig wordt het altijd goed voor de zwaargen. Krijgen we kompas net, lekker warm drinken, dus goed voor de koor. Nou ja, niet te warm kleden vooral. Gewoon lekker alleen een t-shirtje is voldoende. En ja, natuurlijk wel een broek aan. Maar Dan komt het goed. ja, dat denk ik wel.